Dit zijn de zomersessies. Het hoeft niet. Toch doen we het, toch doen we het, toch doen we het. In de oude Baltische tijden woonden we in het bos. We leefden van de dieren en de bessen. De natuur was een heel groot goed. Bij de geboorte van een mens werd een boom geplant. Het liefste heel dicht bij huis, in wat je nu de tuin zou noemen. Werd er een jongen geboren, dan plantte men een eik. Dat was een zeldzame boom met een grote mythologische waarde. Dit was de boom van Perkunas, god van de donder. Deze boom wordt machtig groot. Voor vrouwen werd gekozen voor een subtielere boom, de linde. Tegen eens puberteit is de boom groot genoeg om in te klimmen. En hoe ouder je werd, hoe machtiger jouw boom. Op het moment van overlijden van de mens werd de boom gekapt en verwerkt tot een instrument. Zo zal de ziel van de overledene voor altijd weer klinken. Ar per jorden las, ar per mare las, ar i tilges, miesto je coraug mano mergu. Nei per jorden las, nei per mare las, teki tilges, miesto je coraug mano mergu. Miesto je coral mar.